Orelien kregen de wenningen nije zien, het dak, de vlier en de morgen waren geïsoleerd. Daarna kregen een aantal bewoners zoensklachten. Het had een tijdje worden voordat we eigenlijk de link konden zetten van hé, wat is er aan de hand? Want als je een tijdje tussen zit en je hebt klachten en je bent een tijdje fut en je viel je heerlijk, dan weet je op een gegeven moment van ja, inderdaad, het leidt hem aan het huis. Want Friesland neemt de klachten van de bewoners heel serieus. Ze hadden GGD vregen er onderzoek naar te doen. En de GGD die inventariseert die klachten en die maakt op basis daarvan een afspraak met bewoners thuis om te kijken of die klachten eventueel in verband zouden kunnen worden gebracht met de isolerende werkzaamheden. Alle 200 huishoudens in de Kroerde buurt hebben een brief van de GGD. Want nota had 10 bewoners haar melden met klachten. Op eenzelfde soort oproep van der Meulen binnen nog meer reacties kwamen. Dan denk ik van ja, dan is er toch een probleem ergens. Hoeveel mensen haar bij jou melden? Inmiddels 22. Maar lang net elke niet op de buurt had klachten. Helemaal niks. Helemaal niks. Onder de vlier ik net die zo droevig wordt. Je reerde eigen, jokte. Nee, dat kan niet. Pinehollen. Ik net. Hij was ik wel eens, maar nou net. Nou ja, ik herst je wel, maar ja, dat lijkt misschien ik aan de ook. Dat is net specifiek naar die isolatie? Nee, volgens mij net. Misschien wel wat erger, maar nee, volgens mij net, joh. Ik op oren plakken in het land binnen mensen met zoensklachten naar isolatie van haar wenten. De zoen verband wezen met het purskoem dat proekt wordt. Ik in de Kroerde buurt binnen de vlieren daarmee isoleerd. Als de artsen van de GGD geen oorzaak vinden voor de klachten, dan komt er naaier onderzoek. Dan vindt er in ieder geval een bouwfysisch onderzoek plaats. Want we hebben die woningen flink aangepakt. Dus van een label F naar label B geïsoleerd. Dus het hele woonklimaat van die woningen is gewijzigd. Nou, men gaat dan in ieder geval door een gespecialiseerd bureau gaat kijken van waar ligt het nu aan. Hè? Er wordt gekeken naar de purisolatie, is die in goede staat, maar ook het hele woonklimaat. Bewoners met klachten kunnen haar nog ontnijen wieken vreed melden bij de GGD.